Geländer viert weer vasteloven, zetten ze weer aan de kant. Ja, Paul, dankjewel. We zijn altijd weer prima over 17 jaar in het programma voor bestuur. Het eerste jaar gaat van Gullen zo'n beetje als beste benuld. John Howard zei volgens mij wat leuk, wordt het druppel, ik kreeg van ongeveer 4 minuten. Vorig jaar kreeg ik van 10 minuten en dit jaar staan we voor een volle 20 minuten op het programma. Dankjewel voor we gaan het proberen vol te maken. Het zal misschien nog meer vloeiend zijn dan. Wij gaan onze prijs kiezen met een prachtige liedje. En dan wil ik weer even aan het volk hier laten horen. Voordat we beginnen in de nieuwsleuk, heb ik eerst een vraag. Zijn er ook vrienden zijn dames hier aanwezig? Kijk, het zit namelijk zo. Ik ben dit jaar uitgevonden als nieuwe prins en vooral een oude prins. En dan, ja, lidleuren van de sociëteit, oude prinsenstapperij, moest uit een opdracht vullen. En dus ik heb het niet geregeld. Maar het zit ons een opdracht en het vandaag om een nummer te scoren van 3 gezellige vrouwen die hier aanwezig zijn. Dus als er vrouwen zijn, 3 gezellige vrouwen aanwezig zijn, meld ik heel graag eigenlijk de commissie die zei Luc en Luc. Dat zijn de 2 andere oude prinsen. Dus ik zou zeker melden vandaag. Goed, en nu genoeg afgesleten. Zal ik beginnen met een liefde. Ik wil hem netjes op een beer velken. De liefde. Hier komt het. De boerwerken van de prins door de vrouweninspiratie. En als gedaan lijkt de stelligste imitatie. Ik heb er nog niet meer zin, dus die alleen het chip kunnen doen. Ik wil het allemaal en voor de sport, dus kom ik eindelijk als prins uit de kast. Ja, dankjewel. Ik kan u nog wel zeggen, we gaan gewoon spelen. We hebben op de aanmoedigingsfiets van de vorig jaar als Russelberg een liedje gekregen. En dat heeft ons echt aangemoedigd. Vorig jaar hebben we een dikte vraag om ons muzikaal te ondersteunen, om een stukje muzikaliteit en zorgvuldig op te knippen. En we moeten toch meer met een juryrapport. Dus we dachten dit jaar over een puntje zo'n vrouw hier op de bühne een beetje aanpakken. Dus we hebben hier een prachtige prinses Elsa, door de steeds helft mensen oprijden. Zodat we ook de kapkast met meer punten scoren aan het eind van de keer met de hoofdprijs hier naar weg kunnen gaan. Maar goed, ik zal het even terug geven dat de volgende staat al nu aangevoerd terug om het optreden te verbeteren. Dan soms doen we nu vooral tellen. Het is een beetje nieuw, maar vooral alles wat we altijd al gedaan hebben. Dus een beetje verrassingen, wel een beetje verrassingen. Dat was het, dankjewel.